Dit is Jeroen, de technicus die bij jou thuis Fiber komt installeren. Ik kan me voorstellen dat je heel wat vragen hebt over de installatie. Laten we eens kijken hoe die in haar werk gaat. Op een datum naar keuze komt er een technicus bij je langs. Zorg ervoor dat jij die dag zeker aanwezig bent, of eventueel de eigenaar van het gebouw als je huurt. Samen met de technicus bepaal je hoe de kabel moet lopen en waar de wifi-modem zal komen, zodat je overal in je huis een optimaal signaal krijgt. In de gemeenschappelijke delen van het gebouw wordt de kabel getrokken volgens het kabeltraject dat vooraf met de eigenaar of de syndicus van het gebouw is afgesproken. Je hoeft je dus niet te bekommeren om de installatie in de gangen van de gemeenschappelijke delen. De installatie duurt 2 tot 4 uur. Niet erg, je verbinding wordt slechts enkele minuten onderbroken. De rest is heel eenvoudig. In slechts 4 stappen wordt fiber bij jou thuis geïnstalleerd. Stap 1. De technicus brengt de fiberkabel in je flat binnen vanaf de fiberaansluitdoos in je technische ruimte. Hiertoe zal hij eerst een discrete bekabeling aanbrengen tussen de aansluitdoos en je flat. Vervolgens brengt hij de fiberkabel binnen door met het nodige zorg een gat tot binnen in je woning te boren. Uiteraard doet hij al het nodige om dat zo esthetisch mogelijk te laten gebeuren. Stap 2. De technicus installeert nu je fiberaansluitdoos en je wifi-modem in de buurt van 2 stopcontacten of met behulp van een verdeelstekker. De fiberkabel wordt discreet achter een kabelgoot verborgen of tegen de muur gekleefd. Stap 3. We zijn er bijna. De technicus sluit nu je verschillende apparaten aan. Alles is nu klaar voor onze 4e en laatste stap. Controleren of je wifi goed werkt en de snelheid van je verbinding testen. Indien nodig wordt een wifi-booster geïnstalleerd om het bereik in heel je woning te verbeteren. Zo ziet een fiberhuis eruit. Proximus. Think possible.